belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteravond is een voetballer doodgeschoten in het SDK-stadion vlak voor de wedstrijd waar hij zou moeten spelen. Het gaat om een speler van Juventud Fortuna. Hij werd om iets na 9 uur 's avonds doodgeschoten door een nog onbekende persoon met een automatisch wapen. De minister van Justitie, Shelton Hato, neemt de zaak hoog op. Hij heeft al laten weten vandaag met de voetbalbond om tafel te gaan zitten. Hij wil er alles aan doen om ervoor te zorgen dat voetbalwedstrijden veilig kunnen worden bezocht. Kort na de schietpartij verschenen er video's op sociale media. Daarop was te zien dat mensen in het publiek in eerste instantie dachten dat er vuurwerk werd afgestoken. Daarna ontstond er paniek. Vanuit de sportwereld is ook direct met afschuw op de moord op de nog jonge voetballer gereageerd. Het lijkt volgens betrokkenen te gaan om een afrekening. Curaçao heeft bezoek gekregen vanochtend van een enorm schip. Het gaat om de Allure of the Seas. Het is een van de grootste cruiseschepen ter wereld die vanochtend om 7 uur ceremonieel werd ontvangen. Het is een mooi plaatje omdat er naast de Allure of the Seas nog een groot cruiseschip in de haven van Curaçao ligt. En daarmee lijkt het toerisme, en zeker het cruise-toerisme, weer goed bezig. Werknemers van verschillende vervoersbedrijven hebben gisteren een blokkade opgericht bij de containerhaven. Langs de nieuwe haven stonden verschillende vrachtwagens geparkeerd, waardoor er niemand meer in en uit de containerhaven kon komen. De actie is een protest tegen het feit dat er lange tijd veel containers op de haven vaststaan. En dat betekent dat spullen niet naar de eigenaren op het eiland kunnen worden gebracht. De Curaçaose parlementsvoorzitter Charity America Francisca zei gisteren bij de opening van het Interparlementair Koninkrijksoverleg op Sint Maarten dat het feit dat Curaçao akkoord moet gaan met het COHO pijnlijk is. Het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling moet worden aangenomen nadat Curaçao in de afgelopen 2 jaar meerdere keren bij Nederland moest aankloppen gedurende de coronapandemie. Liever lossen we onze eigen problemen op en dopen we onze eigen boontjes, aldus America Francisca. Niettemin bedankt is in Nederland voor de hulp tijdens de coronapandemie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Gisteren stonden verschillende leden van de familie Reina voor de rechter. Het Openbaar Ministerie wil de familie vervolgen wegens witwassen. In 2020 werden er verschillende marihuanaplantages op het terrein van de familie gevonden. Ook 70.000 gulden cash en verschillende wapens. Het gaat om 7 personen, 1 moeder, 5 zoons en de echtgenote van een van de zoons. Ook op Curaçao werd gisteren stilgestaan bij dodenherdenking. Dat geldt voor iedereen die in het Koninkrijk der Nederlanden is omgekomen door oorlogsgeweld. Er werd een plakkaat onthuld met erop de namen van alle mensen die overleden zijn en er werden kransen gelegd. Dr. Izzy Gerstenbloed heeft gisteren de Premio Cola de Brod gekregen. Dit jaar is de prijs uitgereikt in het kader van wetenschap. Gerstenbloed heeft de afgelopen 2 jaar een enorme bijdrage geleverd in de strijd tegen corona. De regering van Curaçao heeft hem hiervoor uitvoerig bedankt en ook bedankt voor zijn positivisme in de strijd tegen corona. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.